Ik ga even naar een meneer met een hele band, zit ik er maar even bij. Diet, doe ik me van de week een beetje voorbereid op dit interview. Tammy Grutters kreeg 15 hier verliezen al voor het eerste gast hier. Nou, we zijn er beide nog. We hebben beide een pet op. En we hebben beide een gries sikje, Roelof van der Velde. Mooi dat is de best. Ja, dankjewel. Ja. We zijn er al even op het begin van het programma met je een hele band. Stel eerst even de band voor eens, Worst. Eveneens op gitaar. Fred Keidijk drums. Erik Drent bas. Chris Kleine op de toetsen. En Petra Erens zang. Hartstikke mooi. Hoe lang zit je al bij de band, Peter? Nou, nog maar net eigenlijk. Ja, maar vertel eens, kijk, dit is de eerste keer eigenlijk, inclusief camerameesken en wij als publiek ook, hè? Ja, nou ja, zij zijn het eerste publiek voor ons. Ja. En we hebben natuurlijk bij Noord al 1 keer gespeeld. Maar ja, dat was zonder publiek. Ja, en dit is de real deal. Nou, dat was echt geweldig. Ja, hartstikke leuk. Hoe komt het bij Roelof? Hoe komt Roelof bij jou? Ik denk dat Roelof dat beter kan vertellen. Oh. Dat denk ik wel. Nou, Roelof, vertel het maar. Nou, ik hoor Evert. En ik zei toen even van iemand naar Friesland had optreden. Ja. Zei, wist er nog een paar muzikanten? Ja. En Erik kennen we natuurlijk al jaren. Hè? Die is mijn hele leven lang al bij me. Maar ik belde Evert op en zei van, ik moet een muzikant hebben. Nou, nu letter bellen mee. Zei, ik ken een band. Mooi toch? Ja, zag je dat aan? Ja. En ik ben er hartstikke blij bij. Want, ja, wat ik al zei, 15 die flinkkamst al tel. Ja. En wij vinden het gewoon leuk. Ik vanuit Noorderwim Snow, anders even door de grens te loeren. Wat gebeurt daar in die provincie Grens? Met toffe muzikanten, daar best hiervan. Ja, nog altijd dwaande dus. Ja, bezig weer, ja. Voor mij is het teetje, has het even rustig gewoon. Ja, ik had een postje tussenuit geweest, omdat, geen writersblok. Je weet er even klaar mee. Ik weet er even klaar. Nou, nee, maar het kwam niet meer. Ik dacht ook alles al zijn hier, wat ik steeds hoor. Ja. Dus zo kon het aan. En dan zit je op een bank en dan begint het toch weer te prikkelen? Ja, op een gegeven moment toen... ik heb dus een studiootje en daar ben ik altijd wel wat in aan te rommelen en aan het kloten en zo. En daar kwam Zinnige ook nu. Dat is dat singeltje wat ik dan... En toen dacht ik van, nou, dat mag toch eens even een beetje jaren later aan Dikkie Pomp van de studio. En dat kon als de bliksems is maar. En toen stond het weer... toen ging ik weer wat. Ja. Dus dat weer hartstikke leuk. En even promoten bij de collega's van RTV Noord. Want die ben dan dwaande wij met de Frieske top 100. Maar daar is het de Grunninger top 1000. Ja. Die moet er wel in komen, toch? Dat vind ik echt. Ja. Hoe leeft het in Grensland? Zo'n Frieske top 100 ben je heel fanatiek. Je mij in Friesland. Ja, hoe leeft... Ja, dat is de derde. De derde kreksa. Ja, al die muzikanten die zijn als een hele geer in de weer om de stem te winnen. En, ja, dat is hartstikke leuk. Wij sturen het op in een dij uit. Wat doen ze de dij mee? Is dat een hele week of zo? Ja, tussen Christen en hij, hè? Ja. Maar dan is het net alleen een Grunnings, toch? Alle taal mee, toch? Ja, het is de Grunninger Doezens. En dat is wat de Grenzers mooi vinden, zeg maar. Dus daar zit van alles in. Ja, nou ja, ik hoop dat de Grenzer Lieskes vooral instuurd binnen. En dat de Grenzer artiesten erin komen. Ja, en ik neem hoor, bij de top 2000 is het altijd Bohemian Rhapsody van Queen dat die eerst dit. Ede Staal bij hem. Nou is toch wel wat er bij jullie op eerst hier. Ede Staal elke keer of net? Elke keer. Ja. En, geen discussie over mogen. Nee. Het is nog nooit zo donker geweest. Ja. Let maar op. Nou ja, die is die. Tolle voor de jongens of zo, ik weet het niet. Maar, voor mij is het toch eigenlijk altijd donker in gereden. Ja, ik krijg ze donkere hè? Denk erom. Ik hoor net leren. Hey, Zinnige Zaken, nou, daar ben je me een beetje mee aan het promoten. Zit daar nog een verhaal achter? Zinnige Zaken. Nou, het verhaal is van... social media is natuurlijk een groot ding op het moment. En als er op shows staat en iets die maakt een statement of die vertelt wat of zo. Altijd moet er iedereen overheen een peesje wel. En er moet altijd wat van zijn worden. En er moet altijd wat bij die worden. En mijn statement is in dit versje van... Dat kan, het mag, maar het hoeft niet. Nee. Het mag wel een onsje minder. Ja, die. Wordt het Grenslands trouwens broekt op social media? Wordt er ook in het Grunnings school en nou hoe het een discussieert? Ja, zeker. Nou, de muzikanten onderling in ieder geval wel. Ja, dat is hoe het gaat, ja. Ja, altijd in Grensers, ja. We moeten het limdig houden. Kijk, in Friesland, die jonge mensen die praten haast niet meer. Nee. En het is cultuur en het is mijn cultuur. En de blues voorlopig wel even spelen dus? Ik blijf wel aan de gang, ja. En in deze bezetting? Wij moeten wel even praten. Moet je nog even nog praten? Ja, want het weer dan een bandje wat in de oren samenstelt, is toch even. Ja. En we vinden het wel heel erg leuk. Nou, het komt echt leuk hoor. Voor mij hebben we het wel gezellig. Ja, het gaat hartstikke goed. Ja. Daar mag je niks aan hoor. Nee, nou ja, je moet nog even spelen. Wat is die in de achtergrond qua bands? In wat voor bands heeft je zitten? Ik heb met Evert gespeeld in Still Going West. En daar leed ik ook de hoge partijen eigenlijk. En ook Grunningstalig? Nee, dit is eigenlijk voor het eerst. Ja, okay. Maar ik vind het hartstikke leuk. Ja, hè? Ja.
Ja, ik vind het heel erg leuk. Kost het nog meer moeite om die even om te zetten naar het Grazers of net? Nee, kijk, ik ben in het Nederlands opgevoed. Maar mijn ouders praten gewoon Gronings, ook tegen elkaar. En mijn moeder praat nog steeds Gronings tegen mij. Maar ik praat het alleen niet terug. Nee. Maar ik versta alles. Wat dat leuk was, dat is het nou was jongst. Ja, ik vind het prachtig, Mio. Ja, Mio. Ja, ik vind het wel geweldig. Ja. Ja. Wij vinden het ook leuk, want ik vind Grazers echt een heel mooie jongtaal, wat dat onbelangrijk. Dus, ik ben Mensen vinden het wel eens wat hurt of zo. Maar ja, het is... dus als ik mijn kap stier, dan scheld ik in het Fries. Ja. En voor de rest ben ik een grazer. Zeg maar. Ja, maar deep down, daar zit dat Frieske. Ja, dat zit daar wel, ja. Daarom dat we het ook in het Fries. Hè? Want meestal zal wel denken, die jongen die praat Fries, maar die jongen die grazers. Nou, ik ben een Noorderling. Ja. En ik ken overal mijn paard wel vinden. That's the statement. Waar lezen die DNA-route dan in Friesland? Fransje, Aardeboon, Akkeren. Ja, correct. Ja. Daar komt mijn focuslag bij. Ja, maar eerst in Greenslanders. Beblijden te binnen. Roelof van der Veld en de hele band live in Noorderwien.